bijzonder zijn. Ik kondig u aan, dichter Simon Vinkenhoog. En het zal goed komen. Café Elders, juli 1950. Hij liep op... Nou, sorry hoor. Hij liep op me af, zonder me te kennen, en stelde vast: jij bent Simon Vinkenhoog. Hij stelde me aan zijn vriend Rudy voor. Ze droegen beide identieke rode jasjes. Hij nam me mee naar Henk Boekenogen. En voor het eerst in mijn leven hoorde ik bebop. Salt Peanuts, Salt Peanuts. Later schreef hij hilarisch over mijn werk bij de UNESCO en gaf me een rol in Champy of Liesje in Luiletterland. Nauwgezet noteerde hij S verloor F, won R, etc. Heel Europa was één matras. Hij droeg gedichten aan mij op met het gegiegel van blowers en het onsterfelijke credo: de wereld zwingt als de pest, de rest is gemompel van bedelaars. Ja. Nee, oh. Nog 4 pagina's. Over jazz en poëtrie schreef hij eens: wat is toch die vervelende man die telkens door de muziek heen praat. En straks horen we hem zelf met Maarten Altena. Geen trend die hij niet doorzag. Geen meetlaafkruisjes die hem niet ontging. Geen vrouwelijke schoon dat hem ontbrak. En altijd pen en papier op zak. Ook al zag je dat niet. Schreef hij niet eens: dacht je dat ik zo'n schrijver zou willen worden die voortdurend in een hoekje met een boekje aantekeningen zat te maken? Nooit weg geweest in een leven waar seizoenen ertoe doen. Niet lauw in een leer, nog fanatiek. Van alle markten een koude kermen thuis. Bitter tegen backstage bitches. Teder tegen moeders, vrouwen, dochters. Meegevend nog gedwee, recht door zee, een man en zijn woord. Soms aangebrand, nooit aangerand. Lekker schrijvend met de hand, potlood of pen en van de schrijfmachine het vertrouwde toetsenbord. Beeldschone werkelijkheid. Hij ontroert. Hij is een trillende snaar. Hij is een medemens. Hij ontmoet, hoort en verwoordt. Hij doet open en dicht. Hij duurt onvervaard. Hij was, is en zal zijn Remco Kampert. Gedicht van Simon Vinkenhoog. In de bundel De Ware Adam. Ik wil alle dichters, waarvan er niet allemaal alle dichters meer zijn, bedanken voor hun